Weet ze, sommige lui zitten ook vast. Oh ja? Weet ze wennen? Nee. In een lift. Ja? Kom maar eens met kijken. Waarom je dit loopt? Sesam, open nu! Is er ene? Nee? Doe best. Ach, kom op, hé. Je hebt die andere 3 gesprekken ook al gehad. En wat dacht je wat ik allemaal gehad heb? nou, Hallo? oké. Ik heb ook al hartstikke veel gehad. Voor Hallo? deze keer dan. Oké. Hallo? Hallo, met de centrale, met Suus. Zeg het maar. Ja, ik hang vast. Wie gang vast? Is dat zo erg? Nee, stond prima. Ja, zeker is dat daar. Ik wil uit de lift. Oh, de living vast. Ja. Luister me. En nu dan, hè? Wilt je eruit? Ik wil eruit. Ja. Oké, dat snap ik. Wat is uw naam, meneer? Eugène. Kent je mij dat heel even spellen? Wat dat? Ja, dat is voor de administratie, ja. Allee dan. E-U-G-E, een streepje maar rechts zonder de linksboven en E zonder streepje. E ook zonder streepje, nee, G ook zonder streepje. Heb je hem? Nee. Kan je het misschien spellen volgens het telefoonalfabet? Wat is het telefoonalfabet? Ja, nooit van gehoord. Nee. Nou, de E van Eduard, de U van Utrecht. Maar hallo, ik sta niet in Houten, niet in Utrecht en ik ben Eduard. Ik ben Eugène, niet Eduard. God, dan markeer me nog in de war. Uw achternaam dan maar. Misschien is dat gaat gemakkelijker. Wat dat? Ja. Van Berg tot Boek. Oh my god. Nou, laat ook maar, meneer. Maar, hoe hang je er eigenlijk vast? Ja, dat weet ik niet. Dat knippert die wel een lampje. Knippert een lampje? Ja. Heb ik er al op alle knipjes misschien geduwd? Misschien is er wel gaat blijven hangen. Nee, niet op geduwd. Nou luister, ik verben nu heel even door. Een momentje. Nee, ik wil weer uit de lift. Hallo, wat kan ik voor u doen? Ja, ik hang vast in de lift. Kunt je me helpen? Zit hier de monteur? Oh, het regent toch, dus blijf maar even hangen. Ja, nee. We gaan het even oplossen. Wilt je gerust het Lego doen? Hoe zit het leeg? In het midden, de blauwe knop, de grote. Ja. En nu weer aan, duidt het? Ja, denk ik. Oh, fijn. Dan ben ik klaar. Dit is mijn afdeling. Ik geef even terug aan de figuur. Nee, Fijne dag. nee. Ik ben uit de lift. Wat doe hem nu maar? En vraag naar zijn naam. Hallo. Met de centrale, met Ank, zeg het maar. Ja, ik ben teruggekomen van de eerste naar de tweede naar dicht. En ik wil uit de lift. Sorry, kunt je dat nog een keer zeggen? Ik ben van de eerste naar de tweede naar dicht teruggekomen. Ik wil uit de lift. Duidelijk. Oké, mag ik voor de administratie even uw naam? Wat dat? Ja, Geer. Let op. E-U-G-E met streepje van rechts onder naar links boven en E zonder streepje. Die heeft E ook zonder streepje. Heb je hem? Wordt de achternaam gaat gemakkelijker? Ja. Wie Van wordt de Berg tot achternaam? Boek. Kijk, nu komen we weer gaat verder. Ja. Oké, en wat wilt je nu precies? Nou, ik sta best comfortabel, denk ik, dat ik met de tandens opzet. Oké, Ik wil uit de lift. oké. Ik zal het eens even doorverbinden. Nee, Een ik ogenblikje. wil gewoon de monteur. Hallo. Hallo. Hier ben ik weer met de centrale met Suus. Ja, jammer meneer, maar de monteur is net 5 minuten naar huis. Als je nu 10 minuten eerder had gebeld, dan had ik misschien kunnen helpen, maar helaas. Zeg mevrouw, hier moest mij alles gespeeld hebben. Voornaam, achternaam, wie zwaar ik ben dat je nu terecht staat. Ik sta gewoon in Houten, ik sta in een lift en ik wil de route. Tja,
regels zijn regels, hè, meneer Eduard. Oh, chef! Oh ja, neem het strapje naar links, maar naar rechts. Nee! Ik verben je door. Misschien is er al toe. Wil je nog heel even blijven hangen? Doei! Hallo, met Netje. Ja, dag. Zit hier dan eigenlijk de monteur dat ik zoek? Nee, ik ben Netje. En de monteur zit te eten. En lekker. Misschien kan u gaan helpen. Heb je alle knopjes geduwd? Ja, al 3 keer. Ik heb net gezegd van nee, maar we gaan waar gewoon. Ik wil uit die lift. Kunt je me alsjeblieft de monteur geven? Maar rustig. Mocht er afgezeten. Waarom heb je niet gebeld wie er nog op het werk hoort? Ja, nou, dat zal ik graag bij nul leggen. De eerste moest mijn voornaam gespeeld hebben, de andere mijn achternaam. Zo in een uur trek maar een hout en de deur is niet helemaal toe. Geef me alsjeblieft de monteur, want ik wil een boete, want ik moet er nog plassen. Hup, hier is een of andere zenuwlier, de hunkie vast in de lift. Kan ze hem even te woord staan? Hallo, met Huub, de monteur. Ja. Meneer, Ziggendens. In welke lift hangt er vast? De linker of de rechter? Dat weet ik niet. Oeh, dat is even moeilijk. Hebben ze gegevens opgeslagen? Ja, voornaam, achternaam, geboortedatum is waar. Ik ben nog niet in Utrecht, maar in Houten. Ik heb 4 mannen aan de telefoon gehad. Kunt je me alsjeblieft helpen? Ik wil uit die lift. Nou, heb even nog een blikje. Moet ik even in de computer kijken. Ik zou zeggen, blijf even hangen. Nee. Ja, hier ben ik weer. Ik heb het gevangen, joh. Nou, meneer, vertel eens precies wat er is gebeurd. Voor de allerlaatste keer. Ik ben in de lift gestapt, ik ging naar boven, ik ging... Hoi. Wie komt hier binnen? Deur, wat zoek je? Oh, dag. Zo, daar zijn we weer. Du willst mich het laten zien, Ja, zegt ik heb weer een paar kunstwerken. Ik heb weer heel geoefend, hè. En ik heb een aantal werken wat ik dich wil laten kijken. Ik denk zelf dat ik best vorderingen heb ze. gemaakt. Ben benieuwd. Moest ik kijken. Oh, Zo, of schoon. niet? Ja. Wat is het, een zonsopgang of een zonsondergang? Ja, wat denk ze? Zonsondergang natuurlijk. Zonsopkomst. Maken een echte kunstenaar nooit met. Inderdaad, heb ze gelijk in. Wat heb ze nog? Ik heb nog een prachtig werk. Het is een beetje moderne kunst. Ik ben Oké. benieuwd of ze het zuus. Ja. Leeg flesje. Het werk is getiteld Ik ben de Bob. Ja, ja. Zeker geïnspireerd door Bob Ross, weet ze wel, die wat op de televisie. Ja. De lui dat vond ik leerde altijd- tekenen, ja. Ja, prachtig, hè. Wat dat Ja. En heb ze nog gehad? Ja, ik heb nog 1 werk, maar ik vind het een beetje spannend om dich dat te laten zien. Een beetje zenuwachtig over. Ah, nee? Ja, het ligt heel kort bij mezelf en ik vind het ook wel spannend wat ze ervan vindt. Oh. Vindt ze het niet schoon? Oh, ik vind het prachtig. Echt waar? Koen, dat ze dat al kent. Echt zelf gemaakt? Vindt ze het, ja, vindt ze het zo schoon? Oh, ja. Oh, geweldig. Zeg, wil ze niet mijn compagnon werden? Compagnon? Ja, luister, ik heb toch een erfgenaam. Erfgenaam? Ja, en dan kan ze later alles van mij overnemen. Wil ze dat? Ja, dat wil ik. Ja, zeker. Ja, kom. Ja. Weet ze wat ik dan doe? Ja. Dan ga ik nu naar de notaris. Ja. En dan kunnen we volgende week alles tekenen. Oh, Oh, geweldig. wat fijn dat ze Ja. dat wil doen. Ja, wat fijn dat ze dat wil doen. Ik Fantastisch. ga even naar de notaris. Kan het regelen? Nou, tot dadelijk. Oh, hey, ik, compagnon en misschien wel erfgenaam van die rieke tand, wou dat nog gedacht hebben, dat ze van Straadarm toch nog steenrijk kan zweren. En dan wil ik eigenlijk nog 1 keer voor ik samenvatten wie dat gegangen is. Luister, ik word een arme hals. Maar toen kwam ik die rieke tand tegen. En die was bewerkelijk rijk, die zat zelfs goed in de slappe was. En die was zo rijk lui, werkelijk waar, daar zag ik de box vanaf. Die tand en ik, we worden de dikke kameraden. En nu zit ik gebakken. Hey,
Dat zijn toch gewoon werken, of niet? Dan heb ik nog één allerlaatste reeks kunstwerken. Die wil ik graag gebruiken om me voor te stellen aan enkel andere kunstenaren in ons midden. En dat is ons revueorkest. Maar we gaan eerst heel even naar ze luisteren. Het revueorkest. We beginnen hier ganz weer bij de bühne in het orkest. En een man, die geeft al sinds de allereerste revue voor ons het ritme aan. Daar zit er op drums, Wil Erveeën. En neven Wil op de kruk, daar zit hier een van ons vaste men op de snoren. En hij is al een aantal jaren in ons midden echt een vaste waarde in het revueorkest. Daar zit je hem zitten, Ruud, Vos op gitaar. Neven Ruud, iets lager, zit nog een van onze gitaristen. En zoals je kunt zien en horen, hij is beweerlijk goed besnoord. Piet Mures. Neven Piet zit er nog een geweldige muzikant zitten, onze vaste pianist. En zoals je kunt horen, hij wordt als kindje geweldig goed op toetsen. Paul Heffels. En dan last but not least, de man die doet van alles voor ons. Hij is onze orkestleider, onze koordirigent. En nu heeft je hem op de basgitaar. Dames en heren, dat is Roger Grootjans. Ons revueorkest.